Hallo mensen. Dit is... Ik zit hier momenteel op mijn hunter. Op Draenor. En... Ik ben hier teruggekeerd omdat ik ben hier 61 en ik heb nog wat geld nodig om te vliegen hier in de Outlands. Daar gaan we even voor zorgen ook. Maar we gaan terwijl ook questen hier om... Ah, daar heb je die klootzak, die stomme felriever. Nu gaan we even op mijn ferry war op mijn piet springen. Of gaan we naar... Oh, wacht, we gaan die flying pad halen. Ginder. Let's go. En veel kijkplezier met dit filmpje. Nu gaan we voorlopig eerst denk die Falcon Watch denk doen. Of anders misschien eerst gaan we de Overlook... Oh, kunnen we eigenlijk de Overlook overnemen? Want dat is al van de... Doe maar. Zou ik eigenlijk de Alliance of the Horde moeten bezitten en dan kan ik dat pakken. Wat zullen we doen? Of anders gaan we niet voorlopig al naar naar Zangramash lopen. Denk. En terwijl zijn we gequeued voor een dungeon. Morgen begint de Battlegrounds event is gedaan. En dan volgende week woensdag begint de Trainer Dungeons. En nu gaan we ondertussen wat spulletjes verkopen dat we aan het... Een korte pijn. Weg. Weg. Zou dat nog iets waard zijn of niet? Misschien wel, maar... Blijt. Hop, dat weg. Dat gaan we niet temmen, want... Dat is misschien... Onze dingen zijn toch voorlopig vol. Daar waar die paddenstoelen staan, daar begint... Ah, ik bedoel, waar die
doornstruiken staan, daar begint Zangarmarsh. Achter de doornstruiken. Nu ben ik aangekomen in Zangarmarsh. Eerst wat we doen is... ik denk hier die questjes oppakken. Die hier staan. Potverkoff, ik moet wat dingen gaan deleten. Wat questen. Want ik zit... Mijn quest... lijst zit vol. Die quest mag ook even weg. Daar. En daar. Die gaan we ook wegdoen. Even die quest hier aanpakken. Dan kunnen we die direct doen. Oké, we moeten hier 12 zo van die Hydra's killen, denk ik. En dit zijn 2 imposed to kill to moderns. Hier moeten we zo 10 zo van die rare... Ik kan niet eerst die rare beesten daar killen die mana afzuigen. Kunnen we elke keer niet 2 pullen direct? Oké, gaan we die ook pullen? Ja! Killshot! Even looten. Oké, dungeon. Goed zo. Staan we misschien zometeen in een helft. Volgens mij is het Hellfire... Oh nee, het is eindelijk Bloodfurnace. Dus... Of gaan ze weer al zeggen als ik mijn taunt moet afzetten? Ah, oké, die is precies af. In deze dungeon, daar zit soms... Daar moet je ook oppassen als je geen schim ziet. Een schim, dat betekent als dat een soort rook zijn... als je die... Als dat rook zijn die zich verdwenen hebben. Bijvoorbeeld op die trap, daar kan er ene misschien zitten. Of... Alleen soms, ik denk, misschien hier ene of de andere kant. Daar zie je er... Maar van boven zie je toch minstens 2 staan. Daar. En daar is de andere. Maar ik denk ook als die rap gedaan is, deze dungeon. Ik denk dat toch. Ik weet niet, met wat kan ik jullie eigenlijk nog vermaken?
Ik heb eigenlijk al eens ooit eens die groene tijger gehad. Die je kon krijgen in Ferralas. Als je een... Maar die kwam van een... Dat was een bos en ik had die getemd. Dat is ook wel een hele mooie... Dat is een hele groene met... Denk met rode strepen op zijn zijkant. Eigenlijk was het ook wel redelijk chic om dat te doen. Shit, ik heb per ongeluk gepoeld. Per ongeluk. Shit, tank is dood. Verdomme. Dat was een schim. Nog over was. Alleen. Ik hoop dat die nu... Nu, de andere, de tank reizen. Oké, ze zijn bezig, precies. We gaan hier nog even doordoen met... Come on, please go that. Don't that. Oké, great. En hoppa. Pak die pet. Pak die... Maar ik loop echt niet op de bos schieten. Nu wel, want... Oké, pet is precies kapot. Oké, hij ligt neer. Ik zou Ger wel nog willen vliegen. Dat is misschien wel een van de leukste. Hier, dat is een schim. Graat. Eigenlijk wil ik misschien ook wel de vier likes halen, want ik wil stilletjes ook groeien met mijn kanaal. Is dat terug een schim of niet? Soms staat er een in de hoek, maar... Dat kan ik eigenlijk niet zo direct zien als er een in de hoek staat. Maar bij deze stuk moet je echt oppassen. Als je aan een hendel trekt die ginder staat, dan komen al die kooien open. En... Mag ik er ook niet op schieten of niet? Ah ja, oké. Schiet maar. Oké, we staan al in de helft. Oké, laat me laden naar deze.
Pas op, daar. Pas op. Pas op. Pas op. Kijk uit. Oké, let's go. Ik wil die bos hier killen. Hey, grote ork, hij is neerliggen. Neer. Oké, ze hebben geloot. Daar is de bos. Daar zit er misschien ook een schema als je al recht doorloopt. Die gaan ze misschien killen, hoop ik. Oh, het is een gun. Ik ga erop greeden, want die is nice. Of waar is hem? Het is... Hier zat ergens een... Ah ja, ze hebben hem gevonden. Precies. Als ik hem niet moet hebben, dan verkoop ik hem gewoon. Ik heb echt geld nodig. Om geld te verdienen, kunt je misschien best Twilight Highlands doen. De Firelands of gewoon wat instant dungeons doen solo. Daar met die items te verkopen. Met die items te verkopen aan de vendor. Misschien ben ik vandaag nog 62, misschien. Als de bos neer is, dan toch. Shit, tank is bijna dood en ik ben gestunt. Oké, er komt een achter me aan. Teruggestunt. Voilà, killshot. Nu is hij neer. Oké, ik heb precies al een goede... Ik ga even... mijn krokodilletje pakken. Yo! YouTuber! Yo, jij kilt ons allemaal! Ja, je gaat dood. Je gaat sterven. Wat is dit? Jij hebt al alles geruïneerd. Ja, 62 bijna. En ik heb een nieuw achievement. Bij. Oh ja, het gaat ons nog lukken. We gaan 62 nog halen vandaag. En ik sta op 90% voorlopig. Als ik de questen heb ingeleverd. Dan kunnen we... Oh nee, nog niet. Nee. Echt niet. No. Oh, bijna gedinkt. Spijtig. Ja, ding! Het is gebeurd. Maar wat gaan we pakken? Ik heb eigenlijk wel geld nodig. Het is wel een goede run geweest. Oké, let's go. Ik heb bijna 400G. Afmaken die handel.
Alleen ik weet niet als die hexweefbed hier ook zo 700G kost op deze realm. Wel op Twilight, maar dat is soms echt verschillend van wereld. Hoeveel die kosten hier. Ik hoop als je nu me wel als ik nu ietsje meer praat in deze filmpje dan de vorige. Als ik niet zo lang zwijg. Ik moet er gewoon een beetje meer op oefenen. Om dat te testen. Alleen ik vind dat straf als dat er niet tussen stond in mijn computer, dat filmpje wat ik had gemaakt. Dat stond er echt niet tussen, dat was echt vreemd. Oké, die is even gesteund. Oké. Deze afmaken. Wat heb ik nu gekregen? Armen. 60. Moet er nog één killen en dan... Of anders ga ik misschien stilletjes afsluiten. Misschien is al hoog tijd om af te sluiten. Het is een goede dag geweest, want ik ben nu 62 geworden. Kijk, ik ben... Oh nee. Toch niet. Ik dacht als ik iets had gedaan. Kijk, ik sta terug op 16%. Ik ga hier even terugvliegen naar... Tralmar. Ik hoop dat jullie dit filmpje leuk vonden. En zeker liken. En doe maar onder mijn kanaal op subscribe. En doei ja!